was eens heel lang geleden, een heel ver land, dat Simarstan heet. In Simarstan was er een koning die nu en dan bezoek kreeg om te horen hoe de zaken in zijn land ervoor staan. Op een zeker moment krijgt de koning een zak met bloembollen cadeau. De koning is niet bepaald onder de indruk, want hij denkt dat het een soort ui is. Hij vergeet de bloembollen al snel. De tuinman had echter een van de bloembollen achteraan in de tuin geplant. Kort daarna wordt de koning heel ziek. Niets lijkt hem beter te kunnen maken. Op een dag verschijnt een zwerver in de tuin. De tuinman nodigt de zwerver uit in zijn hut en geeft hem te eten. De zwerver blijkt een fakir te zijn. S'avonds spreekt de fakir een tuintje op zijn fluit. Plots schiet een rode bloem op uit de grond. Dat moet de koning zien, roept de tuinman. De fakir zegt dat de koning ziek is. Ziek is geworden van zijn rijkdom en macht. En dat zijn ogen blind zijn geworden. Van de schoonheid van het kleine en eenvoudige. De bloem zou hem kunnen redden. De tuinman laat de bloem zien aan de koning, die onder de indruk is. De tuinman werkt de hele nacht door om de honderden bloemballen in de tuin te planten. Wanneer het ochtend is, staat de koning voor het eerst op uit zijn ziekbed. Wanneer hij naar buiten komt, klimt de fakir op zijn tapijt. Dat de fakir al fluitend over het gras weeft, rode en hele puntjes boven de aarde. Ze worden groter en groter, tot ze een zee van kleurige bloemen zijn. De koning komt tot enkele en roept iedereen van zijn land bijeen en heeft al zijn geld aan de armsten over heel zijn land. En tenslotte gaat de koning verder aan het vlag veranderen. Vanaf nu zal het een rode bloem zijn, symbool voor wijsheid en geluk.